Het is december 2012. Ik sta hier met Chris Pierik, oud-eerste elftalspeler Chris. Chris, je bent een beetje geruisloos vertrokken bij het eerste elftal. Daar komen we dadelijk nog even op terug. Als ik zelf even in de historie ga graven, dan denk ik aan Chris Pierik. Dat was de veelscorende spits bij de A1. Dat is mijn eerste beeld wat ik nog heb. Ja, ik ben eigenlijk toen ik 10 jaar bij Terborg heb gevoetbald, ben ik naar Zwolle gekomen. Ben ik in de B1, ja, eigenlijk als spits ben ik daar begonnen. En redelijk wat doelpunten gemaakt, ja. Toen kwam als, dacht ik, tweedejaars A-junior al af en toe ruiken aan het eerste elftal. Laatste jaar Lucien Dibbets, toen kwam je de thuiswedstrijd tegen Vasselder. Toen was jij nog A-junior. Kun je daar eens iets over vertellen? Ja, dat was die zaterdag ervoor moest ik eigenlijk gewoon met de A1 spelen. En werd ik eigenlijk al maar 43 minuten werd ik al gewisseld. Omdat Nick Rotman wat capriool had uitgehaald voor de dag ervoor. Dus was er een plek vrij voor mij. Waardoor ik dus eigenlijk zondag die finale wedstrijd mocht spelen. Dan ben je denk ik 17, 18 jaar, dus dan speel je al je eerste finale voor het eerste elftal van Zwolle. Dan volgen er nog velen. Laten we even de revue passeren. Na Lucien krijgen we 3 jaar René Doppen. Ja, ik heb 3 jaar onder René gevoetbald. Eigenlijk als spits, maar goed, toen was er een keer een wedstrijd. Nooit aan de man, was de linksbackpositie was vrij. En ja, eigenlijk noodgedwongen ben ik een keer op die positie geplaatst. En ja, dat ging eigenlijk zo goed dat ik eigenlijk daar niet meer weg ben gegaan daar. Oké, dus René maakt de verdediger van jou. Na 3 jaar René gaan we verder met Mark Schepers. Dan komt er een fantastische finale in beeld, denk ik. Ja, dat is toch wel, denk ik, wel een beetje het hoogtepunt in mijn voetbalcarrière. Is de wedstrijd in Genderen tegen Concordia. Is als je de ambiance bekijkt, de sfeer, alles eromheen. Ik denk dat dat toch wel een van mijn hoogtepunten van mijn carrière is geweest. Ja, absoluut. Ja, ik denk niet dat er veel voetballers zijn hè, die je kunnen navertellen voor een kleine 3.500 man spelen. Als je die dag nog eens even terughaalt, wat staat je er nog het meest van bij? Ja, goed, we gingen best wel gespannen gingen we er naartoe. We kwamen daar op de accommodatie. En ja, eigenlijk vak S die zat er al en die maakte al kabaal. En ja, goed, dat was voor ons eigenlijk wel een signaal van ja, jongens, nou gaat het echt gebeuren. En dat was gewoon eigenlijk alles erop, heen camera, alles erop. Dat was allemaal nieuw voor ons. Toen we het veld opkwamen, het publiek, we gingen helemaal uit het dak. En ja, dat was toch wel indrukwekkend. Als ik dan goed geteld heb, is dat finale nummer 2. Dan brengt Mark jullie naar de tweede klasse. Dan maak je echt al de stap van de vijfde klasse naar de tweede klasse. Nee, de derde klasse, sorry. Dan komt Jos. Ja, Jos Heuting. Mark had afscheid genomen, die was naar Pax gegaan. En Jos van Pax naar Zwolle toe. Ja, heel ambitieuze trainer, prettige man om mee samen te werken. Heeft mij ook voetbaltechnisch op een hoog niveau gebracht, absoluut. In de denkwijze ook, altijd van achteruit opbouwen, altijd een bal willen hebben, altijd aanspeelbaar willen zijn. En dat moet ik toch wel zeggen, dat heb ik als heel prettig ervaren. Jos begon lekker. Eerste jaar, meteen de finale wedstrijd in Groesbeek, Leones. Ja, fantastische wedstrijd. Vooral omdat ik een positie door mocht schuiven. Ik moest op de linkshalf spelen. En dat was flink aanzetten. Hoog balniveau, snelheid lag hoog. Hoop kansen. Wederom een spectaculair publiek. En toch een snoeiharde bal van mij op de onderkant lat. Wat eigenlijk erin had moeten zitten. Ja, die zal onze cameraman ongetwijfeld nog voor de dag halen, dat beeldje, denk ik. Met Jos houden we niet op, want we gaan 2 jaar later, geloof ik, niet 3 jaar later, nog een keer terug naar Groesbeek en dan de wedstrijd Alverna. Daar is Chris er niet. Nee, daar is Chris er niet. Chris heeft ervoor, die wedstrijd daarvoor in de nacompetitie eigenlijk op een hele domme gele kaart opgelopen. Eigenlijk voor een bal wegtrappen. Ja, dat gebeurt gewoon de heets van de strijd en dan doe je wat en dan denk je 5 seconden, hou je even in je kop erbij en dan word je er eigenlijk genadeloos voor afgestraft. En dan moet je zo'n wedstrijd moet je gaan toekijken. En dat is iets, dat is geen pretje. Maar goed, dat zijn de consequenties. Dan zitten we in het laatste jaar van Jos, moet ik het allemaal even goed zeggen. Dan alsnog de stap naar de eerste klas, de finale wedstrijd thuis tegen PH. Ja, je loopt er al zo lang, loop je dan tegenaan te hikken.
seizoen daarvoor net niet. Nu ook gewoon weer, draai gewoon netjes bovenin mee. En dan, ja, dan lukt het via de nacompetitie, lukt het dan wel. En dat is toch prachtig. Als ik even alles goed terughaal, dan is het Bas Roes, Chris Pierik, Bertrui Navis. Dat zijn de jongens die vanaf de vijfde klasse zijn doorgegroeid uiteindelijk naar de eerste klasse. Dan komt de eerste klasse in beeld, maar ook dan is Chris er niet meer bij. Kun je uitleggen waarom? Nou ja, eigenlijk twee dingen. Er zijn wat veranderingen bij mij op het werk. Wat nieuwe machines, dus nieuwe technieken, waar dus een leerproces komt bij kijken. Vraagt dus ook heel veel flexibiliteit van de werknemer. Dus ook veel in de avonduren druk daarmee. En ja, het is niet altijd de mogelijkheid om twee keer in de week te moeten trainen. Wat dus eigenlijk wel de bedoeling is als ze vol erin spelen. Dan moet je gewoon minimaal twee keer trainen. En het tweede is eigenlijk, ja goed, ik merkte gewoon dat de motivatie steeds minder werd. En ja, dat kan eigenlijk niet. Als je op dat niveau in Zwolle 1 speelt, dan moet je gewoon voor 300% gemotiveerd zijn. En als dat niet zo is, dan ja, moet je gewoon moet je keuzes maken. Dan heb je nog een tijdje in tweede gevoetbald, zelfs al een keer wedstrijd in de zesde. Dus helemaal weg bij ook nog niet. Nou ja, goed, dat, bij de tweede, dat heb ik ook al als heel prettig ervaren. Was kort maar krachtig, maar ja goed, ik merkte gewoon dat de ambitie er gewoon niet meer was. En ja, dat is gewoon niet eerlijk tegenover de groep en tegenover de leiding. En dan ja, heb ik gewoon de knoop doorgehakt van nu is het gewoon klaar. Hoe zit het op dit moment met sporten? Ik doe op dit moment een beetje in de sportschool, een beetje fitness, gewoon om een beetje fit te blijven. En dat is gewoon voor mij wat makkelijk, omdat ik dan wat flexibeler ben. Dan ben ik niet de hele tijd tijdsgebonden. Op dat moment moet je dan trainen en nu kan ik het eigenlijk gewoon zelf bepalen. En dat is voor mij gewoon heel prettig. Nou ja, tot slot, Chris, de komende jaren is de volgende nog ergens in beeld of heb je definitief een punt gezet achter je voetbalcarrière? Ja, dat is moeilijk te zeggen. Ik kan wel zeggen, zoals het nu voelt, is het gewoon definitief. Maar ja, je weet het nooit. Het kan maar zo zijn dat ik voor een paar jaar misschien wel weer in een lage elftal ga voetballen. Dat weet ik niet. Dat vind ik moeilijk om te zeggen. Nou ja, namens de mensen van de redactie, maar ook de andere leden van Sportclub Zwolle, wil ik je bedanken voor vele jaren eerste elftal. Daar wil ik jullie ook hartelijk bedanken voor een item voor mij. Nou Chris, fijn dat je mee wilde werken en het gaat je goed. Oké, dankjewel.